Hey toppers, high potential women, superleuk dat jullie hier zijn om te luisteren. En vandaag hebben we een mooie uitzending. En dat is dat ik een ondernemer ga interviewen die samenwerkt met meerdere VA's. En waarom doe ik dat? Omdat het VA-schap nog bij heel veel mensen onbekend is. En het is leuk om te horen van andere VA's hoe zij het ervaren, maar hoe tof is het om van ondernemers te horen hoe dat zij het ervaren, waarom ze kiezen voor VA, hoe het samenwerken bevalt en hoe dat ze daartegen aankijken tegen het ondernemerschap en het samenwerken met VA's. Dus super welkom. Vandaag heb ik in de uitzending Aart. Aart, van harte welkom. Dankjewel, Danielle. En wil je jezelf even kort voorstellen? Wie ben je, wat doe je? Ja, zeker. Ik ben Aart Brezet. Ik ben trainer en coach, organisatiecoach. En ik leer vooral leiders in het onderwijs, professionals in het onderwijs, hoe zij met waarderend leiderschap of de waarderende aanpak, hoe zij scholen kunnen laten schitteren. Hoe ze de schittering naar boven kunnen krijgen bij leerkrachten en hoe zij dat kunnen doen bij leerlingen. En waarom is dat belangrijk? Omdat ik ervaren heb dat in het onderwijs het deficietdenken heerst. Het denken in tekort, in problemen, in wat er niet is. En dit is aan de ene kant volkomen logisch als je bedenkt dat het onderwijs behoorlijk normerend is en er veel wordt gedaan met de rode pen en dergelijke. En tegelijkertijd is het ondermijnend als het gaat om het tot bloei brengen van potentieel, wat in principe gewoon de bedoeling is van het onderwijs. En ik ben zelf in aanraking gekomen op een bepaald moment met appreciative inquiry. En dat is in normaal Nederlands is dat waarderend onderzoeken. En dat is de kunst te kunnen van het stellen van vragen over het potentieel van een individu, team of organisatie, zodanig dat het vanzelf tot bloei komt. Dus al onderzoekende laten mensen steeds meer het beste van zichzelf zien. Nou, en dat is waar het in het onderwijs over zou moeten gaan. Dus ik ben dat op een bepaald moment gaan onderzoeken hoe je dat heel concreet kan maken. Heb me daar ook bij op gericht in eerste plaats op de leiders, omdat die heel erg cultuurbepalend zijn en dit echt een cultuurkwestie is. Ja, en dat daar is een fantastisch veel gave dingen zijn eruit gerold. Er is een heel programma uitgerold, waarderend leiderschap in het onderwijs. Waarbij we volgens mij al inmiddels meer dan 400 leiders die opleiding hebben afgerond. We hebben ook een light versie wat gaat over waarderende gespreksvoering, wat ook al een hoop mensen al hebben gevolgd. We hebben het vertaald naar waarderende gesprekken met ouders en leerlingen. Hoe je waarderend kan samenwerken, feedback geven enzovoort. Ons verlangen is nog om het echt ook te vertalen naar de klas toe. Uiteindelijk, ja, hoe zou je op een waarderende manier echt les kunnen geven? Dus we zijn voorlopig nog niet klaar. Ja, ik zeg halleluja, nog steeds. Want we kennen elkaar al een tijdje. Ja. En dat is wel leuk om te vertellen. Hoe kennen wij elkaar? Aart was mijn allereerste klant als VA toen ik zelf startte in 2015 als virtueel assistent. Aart en ik hebben nog steeds contact samen, want inmiddels is hij een van de co-trainers in onze programma's ook al 5 jaar lang om onze klanten daarin mee te nemen in waarderende communicatie, zichzelf beter leren kennen door management drives toen ik jou hoorde spreken destijds toen wij net onze eerste intakegesprek hadden, dacht ik, wauw, wat een bijzondere dingen vertel jij en ik wil daar mogelijk misschien wel iets meer mee doen. Dat was in ieder geval wat mijn intuïtie tegen me zei. Nou, nu werken we nog steeds samen op een ander level. En voordat jij startte met een virtueel assistent, nou dat was ik dus. Weet je nog, hoe stond jij toen in het ondernemerschap en waar liep je tegenaan en wat was jouw verlangen? Ja, ja. Nou ja, wat sowieso wel grappig was, is dat ik was zo'n 3 jaar ondernemer. Toen ik merkte dat de spurt die ik in het begin even had ingezet, dat wat meer naar beneden ging, dat het ging afvlaggen. En toen ben ik eerst een business coach eens direct gaan volgen. En toen heb ik de stap kunnen maken om van een ondernemende professional een professionele ondernemer te worden. En dat is echt wel een heel groot verschil. Dus ik heb echt geleerd, echt ondernemer zijn, dat is ook echt een vak, een attitude, een manier van kijken, waar heel veel van te leren is. En heel belangrijk is dat je dat doet. En bij die business coaching
daar was ook iemand die had dat al eerder gevolgd en die was een academie voor VA's begonnen. En dat was toen voor het eerst dat ik daarover hoorde dat bestond. En dat had ik wel onthouden, want dat was op zich iets waarvan ik denk, oh, dat kan wel eens interessant zijn en worden. Een onderdeel van de professioneel ondernemer zijn was dat je dingen hebt als een gratis weggever, waar je een nieuwsbrief aan koppelt. En een van de momenten dat ik dacht, misschien moet ik toch eens een VA in de hand slaan, was toen ik om 2 of 3 uur 's nachts nog steeds bezig was om mijn nieuwsbrief op te maken die ik de volgende dag uit wilde doen. En toen dacht ik, waar ben ik eigenlijk in hemelsnaam mee bezig? En dat was wel de aanleiding om de zoektocht te starten. Ja. En wat maakte dan dat jij niet dacht toen destijds, ik neem iemand in loondienst? Of ik vind iemand in loondienst nemen is gewoon een hele grote stap. Daar verbind je ook dat is echt wel een verbindenis die je aangaat op een bepaalde manier. Maar wat het ook is ook een groot bedrijfsrisico wat je aangaat. En ik ken ondernemers die bijvoorbeeld ook tegen mij hebben gezegd, die failliet zijn gegaan. En die persoonlijk failliet ook zijn gegaan. En die hebben gezegd, ja weet je, als je mensen in dienst gaat nemen, dan moet je gewoon een BV worden. Dat is, dat is allemaal zoveel meer wat erbij komt kijken. Dat ik, terwijl een VA in de hand nemen, dat was gewoon een relatief kleine stap. Je huurt gewoon een professional in om werk voor jou te doen wat je liever zelf niet doet. Er zijn allerlei andere mensen die je ook geneigd bent om even in te... We hebben toch ook allemaal een accountant en dergelijke. Ja. Natuurlijk schakelen die een stuk minder vaak in. En vind ik dat aan het VA-schap nog veel meer voordelen zitten voor de ondernemer dan alleen dit, zeg maar. Ja, is eigenlijk een minor thing. Wat is het dan voor jou? Wat zijn dan die voordelen? Ik vind een van die voordelen is dat de VA ook echt een mede-ondernemer is. Dus die is ook ondernemer en die denkt als ondernemer. Die heeft die ondernemersmindset ook. En daarmee is het ook een gelijkwaardige sparringpartner. Dus ik vind die gelijkwaardigheid ook echt heel erg belangrijk. Je bent echt, het zijn echt partners. Daarnaast vind ik ook een voordeel dat mensen die je in loondienst hebt, die zitten er ook daar met een hele andere houding en attitude in dan VA's. Want voor een VA ben ik de klant. En de klant die wil je altijd gewoon tevreden hebben en houden. Dus er is een enorme loyaliteit naar jou. En die is veel groter dan wanneer je mensen in dienst neemt. Want mensen die in dienst neemt, die hebben toch vaak de neiging om te kijken of het gras ergens anders groener is. Die zijn ook veel minder bezig met een stuk continuïteit daarin per se. Dat is zeker al afgelopen paar decennia zo, dat mensen in loondiensten zo inzitten. Ja. En terwijl de VA, die ziet het ook als een verantwoordelijkheid om de dingen die hij voor je uit handen neemt, om te zorgen dat het ook geborgd wordt, dat het ook wordt vastgelegd en dergelijke. Ja. En dat, je hebt te maken met gewoon op de top professionals. Ja. En die je echt dingen uit handen kan geven. En dat vind ik gewoon ook heel fijn. Ja. Ja, en als je zegt van, je zei net van, goh, je hebt te maken met professionals. Veel startende VA's voelen zich nog niet de professional. Ik weet dat toen ik startte, je hebt natuurlijk werkervaring, maar het is een nieuwe stap. En dan heeft je brein meteen zoiets van, oh, dat is nieuw, dus dat kun je nog niet, et cetera. Ja. En zeker vrouwen hebben de neiging om vooral te benadrukken wat ze nog niet weten, nog niet kunnen, waar mannen juist de neiging hebben om dat precies andersom te doen. Precies. Dat. Nou, was ik in die tijd niet super onzeker, maar het is toch altijd wel spannend, want je neemt gewoon een nieuwe stap.
En ja, veel, dat weet jij ook, want jij komt ook in onze groepen en jij spreekt ook onze klanten. Maar degenen die nu luisteren, die weten dat nog niet. Dus wat maakte destijds dat jij toen voor mij koos? En, en niet voor een VA die misschien nogal langer bezig was of een andere soort ondernemer. Want de dingen die ik voor jou ging doen was ja, veel nieuwe werkzaamheden. Hè? Een stukje klantsupport, een stukje office. Nou, daar had ik wel ervaring mee. En ik denk dat iedereen met een beetje logisch verstand dat wel kan. Maar ik ging ook jou helpen met marketing, een stukje acquisitie, techniek. Dat was allemaal nieuw voor mij. Ja, wat is er toen gebeurd waarvan je zoiets had van, nou weet je, dit, ja, hier ga ik voor. Ja, ja, ja. Nou, dat had voor een groot gedeelte ook gewoon te maken met je leergierigheid. En het feit dat jij heel duidelijk ervoor koos om je op iets te richten waar ik mij helemaal niet op wilde richten. Dus wat ik heel vaak dan ook tegen mensen zeg, is niet expertise maakt je de specialist, maar de keuze maakt je de specialist. Het feit dat jij ervoor kiest om je ergens op te richten. En dan kan je erop vertrouwen dat die expertise vanzelf wel komt. Zoveel VA's die... het valt me tot nu toe op. Allemaal zijn ze eigenlijk wat dat betreft ook heel coulant daarin, dat als je iets van ze vraagt wat ze nog niet kunnen, dan gaan ze het uitzoeken. Maar ze rekenen altijd datgene waarvan ze zeggen, dat vind ik jou ver om te rekenen. Dus als daar een paar uur uitzoektijd zit waarvan ze, dan rekenen ze dat niet. Want dat rekenen ze tot een eigen groei van hun expertise. Precies. En eigenlijk zijn ze juist heel vaak blij dat je zo'n opdracht geeft of zo'n vraag stelt. Want daarmee groeit hun expertise juist ook weer. Precies. Ja. Dus ja, dat is een hele fijne, verre samenwerking die je zo over en weer hebt. Ja, en daarmee help je elkaar juist heel erg groeien. Dat vind ik ook het bijzondere aan VA's en waarom ik alle ondernemers een VA kan aanbevelen. Want met iedere VA die bij mij bij is gekomen, is de omzet echt met sprongen vooruit gegaan. Echt met sprongen. Dat is niet dat een beetje groeit hoor, dat is echt met sprongen. Ja. Kun je een voorbeeld noemen van hoe jouw bedrijf is gegroeid toen nou ja, wij zijn toen gestart en hoe is het daarna gegaan? Ja, maar kijk, het eerste wat er gebeurt is dat allerlei dingen waar je je tijd aan besteedt, als je boekhouding, een nieuwsbrief opmaken en afspraken plannen en dergelijke dingen, dat het door iemand anders gedaan wordt. Terwijl jij dan jouw tijd veel zinvoller kan besteden aan zaken die veel directer geld opleveren. Mm-hmm. En dat is tijd besteden aan uitvoering of tijd besteden aan je productontwikkeling of tijd besteden aan een meer directe acquisitie, voorstellen schrijven en dergelijke. Want dat is je vak en dat is waar je wat echt bij jouw domein hoort. Daarnaast, wat voor mij ook wel heel belangrijk was dat er heel veel dingen, merkte ik ook, die bleven juist liggen. En dat waren juist dingen die ook geld opleefden, maar die ik niet per se hoefde te doen. Dat hebben we het over afspraken maken gewoon. Ja. Puur bellen aan mensen om afspraken te maken voor een strategiegesprek. Ja. Of voor het plannen van een workshop. Ik weet dat ik dat aan jou vroeg, hè? Ja, zeg je, een hele lijst heb ik hier, kom er niet aan toe. Zeg, kom maar. Of toen gingen we in overleg van, goh, dan bel ik die wel na en wanneer ga je de volgende workshop plannen? Ja, ja. We hebben echt die bal aan het rollen gebracht samen, toch? Ja, precies. Precies. Ja. Dus dat zijn belangrijke aspecten. En dat is de eerste stap in de groei geweest. Ja, ja, die machine aanzetten en continu laten draaien. Ja, ja. Ja. En vervolgens, toen jij met de VA Academy begon, toen had ik een andere VA nodig. Maar die was in een aantal dingen onwijs goed, maar die was minder van het mensen bellen en de planning en dergelijke. En daarin heeft zij een collega VA erbij gezocht die juist dat ging doen. Die kwam uit het onderwijs. Die had ook interesse in het programma. Die heeft ook het programma bij ons gevolgd. Nou, ja. dat doe je dan ook netjes. Hè? Daar heb ik ook een soort van 50-50 gedaan. Dat ze het voor de helft van de prijzen mocht volgen. Mm-hmm.
Want dat had voor mij ook voordelen dat ze nog beter ging snappen wat we aan het doen waren. Nou, dat paste ze ook gewoon toe in de acquisitie. En ik zag haar gewoon daarin groeien. En ook echt een geweldig visitekaartje voor ons bedrijf worden. En daar zag ik ook een stuk groei in inkomen. Nou, een belangrijke stap voor mij was ook om vervolgens een tweede trainer erbij bij te vragen. Dat is een stap geweest in de groei. Maar vervolgens zijn we ook de stap gaan maken om onze trainingen in een franchise-constructie aan te bieden. Dus dat er mensen zijn die wij opleiden als trainer en die onze trainingen geven. Dat betekent dat er een hele andere logistiek ook bij komt kijken. Mm-hmm. En toen ik een maand had waarin er 11 groepen gingen starten, waar alles en nog wat voor geregeld moest worden, dan dacht ik, ja, ik kan nou wel hier zo 's nachts weer bezig zijn met het maken van allemaal labeltjes voor DHL, verzendingen, pakketjes. Maar waar ben ik weer in hemelsnaam mee bezig? Dus toen was het tijd voor de volgende VA, die wel iets minder V was, zeg maar, dus iets minder virtueel. Ja. Ik zocht nu echt iemand die ook bij mij ook op kantoor dingen ging doen en kon doen. Nou ja, dat heeft ook weer heel veel tijd vrijgemaakt. En vervolgens is een van mijn VA's nu juist trainer geworden. Ja. Dus het, weet je, het blijft maar door en door rollen en door groeien. En, mooi. En het fijne is dat het, het gaat iedere keer met stapjes. En nou, je zou het bijna kunnen voorstellen dat het gaat zoals een kreeft groeit. Dat je op een bepaald moment voel je dat je schil te krap zit, zeg maar. Ja, en dat gaat het knellen. Dus op het moment dat je voelt, het gaat knellen in mijn tijd, het gaat knellen in mijn vrijheid. Ja. Dan is het moment dat je weer een stap moet nemen om iemand erbij te vragen. En dat kan een VA zijn, dat kan iemand anders zijn die ook jouw werk kan doen of dergelijke. Nee. En dat is iedere keer weer eng, even. Nee. Want je gooit die schil af, dus je bent even kwetsbaar voor je gevoel. Maar echt, die schil zit er binnen no time weer op. En, wel als je groeit. Ja, als je groeit. Dus het zijn aan de andere kant, het zijn echt wel stapjes. Maar verhoudingsgewijs zijn het ook relatief kleine stapjes. Ja. En het leuke is dat, dat dit echt ook bij ondernemen hoort. Mm-hmm. Keuzes maken en hulp vragen aan mensen. Het is hoe beter je wordt ook in hulp vragen, hoe beter je wordt gewoon in ondernemen. Mm-hmm. Dat is, je kan het nooit alleen. En, nee. En wat ik dan ook erg gaaf vind is, ik werk dan inmiddels met 3 VA's, waarvan 1 ook trainer is en met 1 trainer ook. Dus we zijn nu met z'n 5. Ja. En we vormen echt een team. Ja. Terwijl we misschien, hoe vaak zien we elkaar? Nou, dat valt meestal nog via Zoom. En af en toe zie je elkaar eens een keertje live. Maar het gevoel van we zijn een team, dat heerst, dat is er echt bij iedereen. Ja. Ze werken allemaal voor Drive at School. Ja. En hoe zorgen jullie daarvoor binnen het team dat daar zo'n hechte sfeer heerst? Ja. Nou kijk, dat zit hem in de eerste plaats voor het feit dat mensen er onder andere voor kiezen om zich te verbinden aan jouw missie. Mm-hmm. En dat vind ik gewoon ook fijn. Dat die VA's die hebben allemaal ervoor gekozen omdat ze denken, wauw, wat jij doet, wat jij brengt, dat is gewoon gaaf. Dat is tof. Daar wil ik aan bijdragen. Dat zit hem ook in de manier dat we wel regelmatig contact hebben met elkaar over dingen. Over de mail, via Zoom, telefonisch en de groepsapp hebben we natuurlijk ook. Ja. Dus we delen ook regelmatig dingen die er zijn, die er gebeuren. Of die weer nieuwe stappen die we zetten. Ook zorg ik dat we minimaal 2 keer in het jaar wel een soort van team uitje achter iets hebben. Ja, even samen. Dus als, als laatste zijn we bijvoorbeeld een middag paardencoaching gedaan met elkaar. En dat hebben we ook gedaan omdat de paardencoaching onderdeel gaat worden van een nieuw programma. Een plusprogramma wat we hebben. Ja. Over patronen herkennen, waarderen en veranderen. Ja. En paardencoaching is een manier om bezig te zijn met je eigen patronen. Nou, dat was echt super gave bijeenkomst. Ja, ik heb zelf ook gedaan. En ook met klanten in een andere groep die ik toen had draaien.
Ja. Paardencoaching is echt super krachtig. Dus Ja. je kan 10, 20, 30 gesprekken met iemand voeren, maar in één sessie met een paard of paarden, afhankelijk van, ja, gaat zo snel. Wat leuk. Ja, Ja. ik had het al vernomen inderdaad uit betrouwbare bronnen dat jullie dat Ja. gingen doen. Ja. Superleuk, superleuk. Ja, Ja. en heb jij nooit iemand echt vaak langs je gemist of naast je gemist? Van goh, hey, er zit niemand naast mij die ik eventjes kan aantikken en dingen kan vragen Nou, over eerlijk gezegd niet. projecten online. Maar weet je, ik vind samenwerken geweldig. En tegelijkertijd vind ik het ook heerlijk om alleen op kantoor te zitten. Ja, Dat geeft ook gewoon veel rust en focus. precies. Ik werk vaak dan ook juist effectiever. Ik Ja. denk dat heel veel mensen dat inmiddels ook ervaren hebben die thuis zijn gaan werken in de COVID-periode. Dat ze merken hoe effectief je dan kan werken als je in je eentje gefocust werkt. Dus, Geen afleiding, niet continu koffie drinken of nee. kletsen bij de koffieautomaat of even van, oh, weet je dit van mij? En hup, en je bent weer afgeleid of van je werk afgeraakt. En ja, je kunt Ja, lekker je eigen als bubbel ik creëren. iets wil delen, dan doe ik dat. Ik bedoel, dan gooi ik het even op de app als ik iets of. Ja. Maar en als ik echt even met iets zit, met een dilemma, wat gelukkig niet zo vaak is, maar echt even met een dilemma zit, dan bel ik gewoon. Precies. Ja. En het gaat er, weet je, het gaat er niet om of mensen fysiek nabij zijn. Het gaat er veel meer om of mensen een soort van mentaal nabij zijn. Precies. En dat ervaar ik echt gewoon bij al mijn collega's. Die zijn echt heel mentaal nabij. Er is echt een, ja, op gevoelsniveau zijn we ook best hecht wat dat betreft. Ja, Ja. ik weet nog wel destijds toen wij samenwerkten, toen ik zelf nog VA was, zei je tegen mij van goh, of je schreef het, ik weet het niet meer wat het was, maar het voelt als heel dichtbij. Het is maar één appje verder of één Ja. telefoontje verder. En ja, weet je, de afstand is niet meer van deze tijd. Er is, ja, dat is helemaal niet. Afstand kent geen grenzen Nee, daarin. en daarbij is het ook zo dat daar waar je ook momenten hebt dat je echt met elkaar afspreekt om even contact te hebben over dingen en dingen door te spreken, dan heb je dus ook afgesproken om dat moment er met je aandacht bij te zijn. Precies, ja. En dat draagt 10 keer meer bij aan een gevoel van samen dan dat er iemand maar naast je zit, af en toe dingen roept en waarvan je soms ook denkt, wacht even, ik ben bezig, ik moet even negeren, want ik ben bezig. Ik bedoel, dan zit je juist eigenlijk minder op samen dan wanneer je bewust ergens de aandacht aan Klopt, besteedt. ja. Ja. En wat voor taken heb jij nou uitbesteed aan de VA's? Nou, dat is toen begonnen, dus met dingen als een nieuwsbrief, afspraken maken, het verwerken van inschrijvingen op de nieuwsbrief die uit workshops komen, afspraken maken voor workshops, de boekhouding, het doen, dus het inboeken vooral van de inkoopfacturen. En vroeger ook van de bank, maar gelukkig kan je die inmiddels inlezen. Het onderhoud van de website. Ik heb Afspraken nu nog ook een. plannen? Met afspraken plannen? Ook? Ja, afspraken plannen, ja, dat ook, inderdaad. Maar ik heb nu ook een online community weer in ieder geval gebouwd. Er moeten nog mensen in gaan komen, maar ook dat soort stappen van het, dat gaan we nu neerzetten, werkt dat uit. Wat ik bijvoorbeeld ook een hele mooie was dat een van mijn, toen die VA dat programma volgde, die had ik aan de lijn en die zei, ja Aart, ik heb dat hele stapeltje artikelen heb ik uit de map gehaald, want maakt die map veel te dicht, maar zou het een idee zijn om daar een magazine van te maken? Nou, dat is een voordeeltje van, voorbeeld van mede-ondernemen, iemand lanceert zo'n idee. Ik denk, nou, geweldig idee. Vervolgens zit er natuurlijk een bak werk aan vast. Maar toen heb ik onder andere aan haar gevraagd, nou, welke zou ik dan volgens jou moeten selecteren? En nou, zijn we daarna gekeken, moest ik hier en daar wat inleidingjes net even veranderen, wat tijdlozer maken, omdat natuurlijk heel veel van die
inleidingen wel meer moment bepaald zijn. Mm-hmm. Toen heb ik de andere VA gevraagd om een magazine op te gaan maken en zo. En het leuke is ook dat ik hoef gewoon maar een beetje te schetsen wat ik wil. En zij gaat haar eigen gang met haar eigen idee. En daar komt gewoon iets geweldigs uit, iets hartstikke moois uit. Dus dat magazine is echt wel iets wat we gewoon ook nu online verkopen. En wat standaard bij de workshops ook zit en dergelijke. Ja. Dus dat doet het geweldig. Dus ook, ik heb ook gehad dat ik een voor e-wise was er een cursus die ik gemaakt heb en waar opnames voor waren en waar een interview in zat met een schoolleider. Mm-hmm. Nou, die hebben we ook op de site gezet, maar toen wilden we een teaser, wilde ik daarvoor, die we konden delen via LinkedIn. Dus dan, toen zei ik ook tegen VA, joh, maak die teaser maar. Dat heb ik nog nooit gedaan. Dat maakt niet uit, ik weet dat je het kan namelijk. Dus dat is ze gaan doen en dat was weer een geweldige teaser. Ja. En ik vind het dus, wat ik echt erg tof vind, gewoon, is om de hele tijd dit soort vragen te blijven stellen. Allerlei vragen van, kan je dit voor me doen? Kan je dat voor me doen? Ja. Enzovoort. Waarbij ik op een bepaald moment ook van een van de VA's ook een appje kreeg, waar ik enorm om moest lachen. Want ik kreeg een appje, ik hou zo geen comfortzone meer over. dus als het gaat om, hoe daag ik je uit om te groeien? Nou ja, gigantisch. Ja. Maar dus ook heel veel werk uit handen nemen voor de programma's. Hè? Dus dan komen er inschrijvingen. Voorheen verwerkte ik die zelf. Nu worden die verwerkt. Aan het begin moeten er aantekeningboekjes en pennen de deur uit. Dat wordt nu gedaan. Moeten pakketten, compleet over de pakketten klaargemaakt worden. Of soms om verstuurd te worden. Of om mee te nemen naar de locatie. Maar ook de logistiek in autorespond rond die programma's, dat is ook er komt ook heel veel bij kijken. Dat doet weer een andere VA, die zorgt dat al die mailtjes klaarstaan, dat we alle informatie hebben. Dus we hebben daarom ook nu een online projectmanagement systeem, waar we alles een beetje in bijhouden, dat alles tijdig gebeurt en we alles in de gaten hebben. Dat werd gewoon ook op een bepaald moment noodzaak. Ja. Want weet je, je draait eerst één programma. Daarna draaide misschien twee tegelijk. Nou, op dit moment draai er, ik weet het niet eens meer uit mijn hoofd hoeveel er tegelijkertijd draaien. Wow. Maar dat zullen er meer dan 10 zijn. Ja. Dus ja, dan moet je ergens op een manier dat overzicht met elkaar hebben. Maar dan ook weer, was het een van de opdrachten aan de VA's. Zoek uit welk systeem we daarvoor moeten hebben. Dat heb ik niet zelf uitgezocht, dat heb ik een VA in laten doen. Ja, precies. Hetzelfde ging op de boekhouding. Ik wil online boekhouding. VA gevraagd, dat heb ik toen nog aan jou gevraagd. Zoek uit welke boekhouding. Ja, klopt. Dus heel veel dingen waar ik van denk, ja, weet je, daar kan ik wel mijn tijd in besteden. Maar daar kan ik veel beter aan iemand anders vragen om te doen. Ik merk wel één ding. Ik vraag ook nog wel eens om locaties. Maar ik merk dat locaties zoeken, is toch nog ergens iets dat ik vaak dan toch nog iets beter weet van, ja, maar dit is wat ik wil of zo. Blijkbaar zitten daar zoveel factoren aan vast die ik belangrijk vind, dat ik dat iets minder overdraagbaar lijkt tot nu toe. Ja, maar ik denk dat ze toen bij die teaser of bij dat magazine, dan heb je een idee, maar misschien niet tot in de fijnste details. En dat wordt opgepikt. En bij een locatie heb je dan misschien wel meer, ja, maar ik wil toch echt wel dit. En dan is het toch wel, ja, het komt ook heel nauw. Want als je ergens training geeft, dan, ja, weet je, dat is zo belangrijk dat dat klopt. Ja. Als jij training geeft, dat er zit een bepaalde energie in. Dus dat is wel, Ja. Ja, dat valt ook niet mee. Ik heb er zelf ook wel eens ervaring mee gehad. Ik dacht, jeetje. Maar dus je merkt, hè, van, goh, ook zeker voor de luisteraars. Veel vrouwen vinden het lastig, omdat ze als VA gaan ze soms iets doen wat ze altijd al hebben gedaan. Maar vaak ook echt nog nieuwe dingen. En dan vinden ze het heel lastig om van, ja, maar ik weet het nog niet. En ik zeg altijd, ga het maar gewoon doen. En ik vertel dan ook, wees gewoon open en eerlijk. Zeg dat je heel graag wil leren. En inderdaad, wat jij zegt, de keuze maakt jou al de specialist.
En het is net als denken van, ik moet meteen alles weten als ik bij wijze van voor aard ga werken. Ja, ja. Kijk, en dan hoor je dus ook dat wat vooral voor die ondernemer belangrijk is, is dat je niet alleen dat je voor hem of haar wil werken, maar dat je juist wil bijdragen aan iets missie. Precies. Dat is belangrijk. Als je daarop connect, dat is super gaaf. En dat is heel vertrouwwekkend ook. Dus dat is echt ook wel belangrijk dat je... Ja, dat is eigenlijk essentieel. Ja, dat je echt klanten kiest waarvan je zegt, ik wil bijdragen aan wat die klanten in de wereld zet. Ja. Ja. Alsof dan de energie van de ondernemer en de VA samen klikt en één energiestroom wordt waaruit hele mooie dingen ontstaan. Ja, zeker. Het woord klik is daar ook zeker passend bij, inderdaad. Ja. En daarbij is het ook belangrijk dat je dingen doet die je ook met plezier doet. Dat je er plezier in hebt, is belangrijker dan dat je het al kan. Ja. Want alles is te leren. Als je onderneemt, dan kan dat niet anders eigenlijk dan dat je een growth mindset hebt. Want dat is gewoon inherent aan ondernemen. Ja, precies. Het allerbelangrijkste is dat je hartsverlangen er ligt. Als je hartsverlangen ergens ligt, hoe dan ook, kom je dan. Ja, ja, ja. Ja. En je zei net ook zo mooi, van, goh, een VA zie ik als een mede-ondernemer. Hè? Ja. Ze hebben een ondernemende mindset. Ze zijn professional. Er zijn best wel wat VA's die ook starten vanuit loondienst voor zichzelf. En laten zich niet begeleiden in dat stukje ondernemerschap. En vaak zien we wel dat die VA's een soort van dezelfde rol blijven aannemen dan zelfstandig. Maar ze blijven in een andere rol zitten. En de kracht van VA's die het verschil gaan maken, die zit dan erin dat ze echt hebben geleerd van wat houdt het nou precies in, dat ondernemen. Het wordt vaak onderschat, denk ik, van goh, ik denk dat ik dat zelf wel kan. Terwijl als ze juist in die ondernemersmindset aanleren, dan gaat dat ze hun heel veel windeieren leggen, maar ook voor hun klant. Dus het is niet alleen maar voor zichzelf, maar dat is ook eigenlijk een grote gunfactor voor hun klant is om het beste te geven. Ja, ja, zeker. En wat er ook bij belangrijk is dat je als ondernemer, het ondernemerschap kenmerkt zich ook door het feit dat je keuzes maakt en dat die keuzes soms eng zijn en dat je risico's neemt en risico's loopt. En dat doe je wel gecalculeerd. Het zijn altijd gecalculeerde risico's. Mm-hmm. Alleen het verschil dus wel tussen een mede-ondernemer en iemand die niet die ondernemersmindset heeft, is dat die mede-ondernemer je juist stimuleert om die stappen te zetten. Die ook denkt van, en die je daarbij juist ook soms aanjaagt door... ook op het moment dat je een ideetje hebt, want heel veel ondernemers hebben ideetjes, maar vervolgens zegt, oké, gaaf idee, wanneer ga je dat nou doen? Ja. En je daardoor aanzet om ook daadwerkelijk stappen te zetten en ideeën om te zetten in concrete daden. Ja. Dat is onwijs belangrijk en tof. Ja. Terwijl, en dat zullen misschien sommigen ook wel merken, dat op het moment dat je de stap als VA zet en je gaat ondernemen, überhaupt als je gaat ondernemen, dan is er ook een grote groep mensen die dan zegt, zou je dat nou wel doen? Ja. Want dat zijn juist die risicomijders. Die snappen dat niet. Ja. Dat gaaf is om te doen. Dat je daarvan groeit. Dat een leuk spannend is. Dat je daar juist ook onwijs veel van leert van die risico's nemen. Want het gave ook van ondernemers is dat je wel alles kan linken, succes en falen, aan wat jij doet. En dat het de kunst is om daarvan te leren. En vooral van je succes ook, overigens, te leren. Ja. Hoe zie je dat dan? Leren van succes? Nou, het grappige was dat begon bij mij toen ik... in aanraking was gekomen met Appreciative Inquiry. Dan had ik al geleerd, oké, het is belangrijk dat je hoogtepunten onderzoekt. Dus ik heb vanuit hoogtepunten onderzocht en ben ik gaan snappen
wat doe ik nou eigenlijk? Wat draag ik nou eigenlijk bij voor mijn klanten? Dat is al een belangrijk iets om te leren. Dat je weet wat je toegevoegde waarde is. Welke waarde je biedt. Want mensen betalen voor waarde. Vervolgens ben ik ook gaan kijken. Want er waren heel veel opdrachten die aan mijn neus voorbij gingen. Maar er waren er ook die ik wel haalde. Ik ben dus niet bezig geweest met waarom heb ik die andere gemist. Nee, waarom heb ik die andere juist binnengehaald? En op basis daarvan ben ik tot een aantal kenmerken gekomen waaraan die opdrachten voldeden. En op basis van die kenmerken ben ik dus ook vanaf dat moment mijn leads gaan inschalen. Waardoor ik veel beter wist waar moet ik nou wel mijn energie in steken en waar nou, kan ik misschien wel wat proberen, maar hoef ik niet zo nodig veel energie in te steken. En dat zat hem onder andere in hoe concreet is de vraag? In hoeverre is er een warm contact? In hoeverre is er sprake van een klik? Zo waren een aantal dingen waarvan ik denk, dit zijn allemaal factoren. En dat heeft me dus geholpen om op die manier succes te onderzoeken. En een andere manier om succes te onderzoeken is niet mijn eigen succes, maar andermans succes. Dus dat kwam eigenlijk uit die business coaching. Bij de business coaching ben ik bij iemand gekomen die zelf heel succesvol was. En die mij heeft geleerd hoe zij keek en hoe zij dacht in bepaalde dingen. En toen ben ik mijn eigen vertaalslag daarvan gaan maken. Ja. Want het is altijd de kunst dat je het vertaalt naar jezelf. Dus het is niet zomaar kopiëren wat iemand doet. Maar wat mij daar bijvoorbeeld heel erg veel heeft geholpen is de money mindset die heel belangrijk is. Ja. Want als je weet wat je waarde is, laat mensen ervoor betalen. En anders gezegd, zeggen ze ook wel eens, if you pay peanuts, you get monkeys. Ja. Dus je betaalt voor waarde, je betaalt voor kwaliteit. En het mooie is dat dat ook een soort van anticiperend iets is. Dus als iemand veel geld voor mij betaalt voor een programma, dan gaat die zijn stinkende best doen om er ook alles uit te halen. Ja. Dus dat draagt, dus een hoog bedrag draagt bij aan mijn succes van daaruit. Tegelijkertijd, ook ik doe mijn stinkende best. Als iemand mij goed betaalt, doe ik ook mijn stinkende best. Ben ik ook bereid om gewoon een extra mijl te gaan. Mm-hmm. Om te zorgen dat die het gewenste resultaat heeft. Dus je helpt elkaar door gewoon goede prijzen te vragen. Ja. Nou, dat is een manier van denken en kijken. Ja, dat hoort echt bij ondernemers om dat te snappen. Ja. En dat op die manier doen. En dan weet je ook, het is een risico om een grotere prijs te vragen. Tegelijkertijd gaat het niet om hoeveel je klanten je hebt. Maar het gaat er uiteindelijk om hoe de verhouding is tussen de waarde uiteindelijk die je biedt en wat dat oplevert. Ja. En wat onze klanten altijd leren is vooral vraag goede bedragen. Hè? Je investeert in een goede opleiding. Je krijgt echt veel know-how. Je hebt echt wat te geven dadelijk. En inderdaad, als je dus een bedrag vraagt die net buiten je comfortzone ligt. Hè, niet te verder uit, want dan bevriezen heel veel. En dan blokkeren ze. Je moet nog steeds wel kloppen voor je gevoel. Ja, precies. En dus net iets daarbuiten, dan ga je jezelf stretchen. En je wil juist dat bedrag waard zijn. Dus dan ga je extra best doen. Je kunt wel €5 per uur minder vragen. En daar comfortabel mee zijn. In verhouding voor de ondernemer is het niet heel veel meer. Maar voor jouw gevoel denk je, dat ben ik misschien nog niet waard. Wat ga je dan doen? Dan ga je gewoon extra je stinkende best doen om het wel waard te zijn. Ja. En het voordeel daarvan is ook dat je meer kwaliteit dan gaat geven. En je gaat je talenten beter inzetten. Ja. En als je zo jezelf ook zou gaan downgraden door iets minder te vragen, dan ben je meer bezig met de kostenkant. Terwijl het gaat erom wat de opbrengst is. Ja. En daarom is en dat is ook het mooie. Als je nou wilt goede prijzen vragen, je wilt mensen vragen om te investeren. Mm-hmm. Dat kan ook alleen als je bereid bent om ook in jezelf te investeren. Dus daarom is het ook en dat voelde ik ook daarom, dat business coach programma, dat was een rip uit mijn lijf. Dat was echt een flinke investering in mezelf. Grotere investering had ik nog nooit gedaan. En volgens mij heb ik ook sindsdien niet meer gedaan. Maar in ieder geval niet op die manier. Maar ja, dat heeft zich meer dan terugbetaald. En dat geldt ook weet ik zeker dat het ook geldt voor de mensen die kiezen voor jouw opleiding. Dat is best wel een stap om te nemen. Ja. Dat is best een investering, maar die betaalt zich terug juist ook omdat het een investering is. Want je gaat er namelijk je best doen om alles uit te halen. En
die ondernemersmindset daarvan gaat gewoon aan, omdat je investeert in jezelf. Dus dat doen ondernemers. Ja. Investeren kost gaat voor het baat uit. Ja. Ja, en als VA heb je niet zo'n hoge kostenpost, hè? Eigenlijk bijna niks. Je hebt de computer nodig, goede internetverbinding nodig. En de enige investeringen zijn de opleiding. En ik weet nog wel, toen ik zelf als VA startte, ik ben echt vanaf dag 1 investeren. En op een gegeven moment groeide dus mijn uurtarief ook mee, omdat ik vond dat mijn waarde steeg. Mm-hmm. En ik kon meer leveren en ik verdiende het weer terug. Dus ik zag dat als ik groei, dat groeit mee, mijn klanten groeien mee. Ja, was fantastisch. Dus echt wel die ondernemersmindset die ik toen al heb gecreëerd voor mezelf. Ik heb ook in het begin, de hele spaarrekening ging leeg. Maar ik wist gewoon, dit is het. En ik ga het gewoon echt keer zoveel terugverdienen. En altijd nog, ik weet nog dat ik toen ik 5 jaar geleden, nou 7 jaar geleden zeg maar, daarin stapte. Dat was 2015. Ik denk dat ik binnen 2, 3 jaar, 4 jaar, €100.000 heb geïnvesteerd in trainingen. Nou, dat maakt wel dat daar nu het veelvuldige van omzet binnenkomt. Maar dat zijn de risico's die je neemt. En hoe dan ook, hoe je het went of keert, ik geloof dat je het altijd terugverdient. Mm-hmm. Ik geloof dat in het universum, het wordt altijd in balans getrokken. Precies, ja. Precies, ja. Ja. Ja, dat is een eigenlijk ook, weet je, als je wilt dat geld naar jou toe stroomt, dan moet het ook bij jou vandaan stromen. En zo. Dus, ja. Ja, en dan hebben we het over manifestatie. Ja. Dan ga ik helemaal aan, want dat is mijn specialisme. Manifesteren doe je vanuit vertrouwen, vanuit overvloed. Dat er altijd genoeg is. Dat alles wat jij nodig hebt naar jou toe komt. En op het moment dat je in een tekort schiet, ja, wat je denkt wordt waarheid. Ja, en dat vind ik ook dus het gaaf ook weer van het ondernemer zijn. Ook met VA's en überhaupt met mede-ZZP'ers. Is dat ik iets creëer waar zoveel mensen ook meerwaarde aan hebben. Niet alleen mijn klanten, maar juist ook mensen waar ik mee samenwerk. Ook voor hen is het een meerwaarde. Ja. Omdat zij er ook een goede boterham aan verdienen. En dat geeft gewoon als ondernemer een heerlijk gevoel dat je dat ook niet in je eentje doet. Maar dat er zoveel meer mensen zijn die profijt hebben van het feit dat je bezig bent met waarde te leveren voor de wereld. Ja, voor de wereld, ja precies. En het mooie is ook, kijk, de VA's die hebben een fijne klant. Hè? Ze werken dan voor meerdere klanten tegelijk. En dat is misschien ook wel leuk om daar nog even kort iets over te vertellen. Mm-hmm. Maar zij groeien ook per klant die ze hebben, groeien ze ook. Hè? Toen wij gingen samenwerken had ik ook zoiets van wauw. Dus dat is, en ze werken dus niet voor één iemand, maar voor meerdere mensen. Dus kun je nagaan, ja, ik heb al vaker gehoord van klanten, goh, Daniël, binnen een verhouding van 10 jaar loondienst en 1 jaar VA, heb ik gewoon in 1 jaar VA gewoon meer geleerd dan 10 jaar loondienst. Dat is echt zo machtig mooi. Ja, het lijkt ooit een droom die gewoon, waarvan je denkt, die bestaat niet. Althans, ik dacht dat toen ik VA werd. Net daarvoor, ik wilde iets anders en ik vond dat niet in loondienst. En toen kwam VA op mijn pad en dacht ik, wow, dit kan niet waar zijn. Dit lijkt gewoon te mooi om waar te zijn. En voor heel veel mensen is dat misschien ook wel zo. Net zoals dat het voor mij was. Mm-hmm. Er wordt natuurlijk ook wel heel veel verkocht in de wereld. Als ja, het was ook te mooi om waar te zijn, weet je. Het klopte niet. Dus het is ook wel dat ergens mensen een beetje soms huiverig zijn voor, is het wel echt zo? Ja. Dan laat ik ze ook inspireren met deze interviews en deze gesprekken. Ja, maar daarom is die keuze ook zo belangrijk. Ja. Want mensen die vanuit loondienst VA gaan zijn, ik kan me voorstellen dat die soms nog eigenlijk de vraag is in hoeverre ze de keuze al echt gemaakt hebben. Ja. En die keus die voelt ook spannend. Dat is gewoon een spannende keus. Het grappige is, op het moment dat je een keus je buikpijn geeft, dan weet je dat het een belangrijke keus is. En meestal weet je dan ook wel dat het een goede keuze is. Want grappig is ook, als je er langer over nadenkt, die keuze gaat eigenlijk helemaal niet veranderen. Dus het uitstellen van die keuze heeft vaak ook helemaal geen zin. En het grappige is ook, wat gebeurt er op het moment dat je die keuze wel maakt? Dan wordt die omgezet in juist in energie. En in dat je er alles van wil maken. Dus dat vind ik ook zo mooi. Mensen die kiezen voor jouw opleiding, die hebben die stappen al gemaakt. Die hebben al gemerkt, oké, ik heb die knoop nu doorgehakt. En dan die
spanning die je dan eigenlijk voelt over wat het traject wat je ingaat. Mm-hmm. Dat is bijna als een soort van verliefdheidsspanning, zeg maar. Ja. Je staat aan het begin van een nieuwe relatie. Ja. Je weet helemaal niet hoe het gaat. Maar aan de andere kant heb je wel het gevoel, ik moet hier wel zijn. Dit is wel gaaf. Dit wil ik, inderdaad. En, ja. en dat is een leuk eng. Het is een leuk spannend. En het is je hebt inderdaad een soort van vlinders in je buikgevoel. Ja. Terwijl je die ander, en die ander ben jij als ondernemer eigenlijk ook, nog helemaal moet leren kennen. En hoe meer je daarvan gaat leren kennen, dat is net als bij verliefdheid, hoe meer het echt omgaat in liefde. En zelfliefde. En ja, dat is super gaaf. Ja. Ja, dat gun gewoon iedereen. Ja. Ja, precies. Nou, dat is ook waar de dingen, waar de magic happens in manifesteren, in de dingen, in het leven creëren die jij graag wil. Dat komt voort vanuit ervoor gaan. Vanuit daar de energie naartoe laten stromen. En dan ja, los te laten en je hart te volgen. Want dat is wel echt essentieel. Als je dit gaat doen. Dat je ook echt gaat kiezen voor de dingen die jou ontzettend blij maken. Want dat is één ding gegarandeerd. Is dat je succes gaat krijgen. De voorwaarde dat je je hart volgt. Ja. Dat is mooi als VA, je kunt alle kanten op. Hè? Of je nou HR gaat doen, of financieel, of marketing, of techniek. Of... Ja. En voor de ondernemer is het ook onwijs gaaf als je aan mensen dingen kan vragen om te doen, waarvan je weet dat ze blij worden als je dat aan ze vraagt. Ja. Dus daarom is het ook zo belangrijk om dingen te doen waar je blij van wordt. Want dan vinden mensen het leuk om je aan je te vragen om dat te doen. Ja, ja. Hey, en hoe is dat voor jou dat je een van de klanten bent van, jouw VA's hebben ook meerdere klanten. Ja. Heb je er ooit last van? Of, nee, nooit. Van? Nooit. Kijk, het leuke is dat ik bijvoorbeeld ook mijn vrouw zo aan een VA heb geholpen. Want die zegt, ja, die wilde iets en zegt, nou, moet je mijn VA misschien eens vragen? Ja. Dus ik leen mijn VA's graag uit hoor, wat dat betreft. Prima. Maar dat komt ook omdat ik heb wel veel werk, maar de continuïteit gaat echt zo. Dus in de maand september, als er heel veel opleidingen starten, ja, dan zijn ze bijna fulltime voor me bezig. Ja. En dan zindert het aan alle kanten. En als het eenmaal loopt, nou ja, dan kabbelt het hier en daar een beetje door. Maar dan zijn er weer andere klanten waar ze hun tijd aan kunnen besteden. Ja. Daarnaast heb ik altijd wel een soort van werk liggen waarvan je zegt, nou, dat kan je in de lauwe uurtjes wel doen of zo. Ja. Dus het gaat gewoon op en neer. Dus ja, ook daarin, dat vind ik ook het voordeel van VA's boven werknemers. Werknemers heb je toch het idee dat je die continu, moet je die op eenzelfde niveau aan het werk houden. Ik heb die hele verantwoordelijkheid niet. Nee. Dat is, die verantwoordelijkheid ligt bij de VA zelf. Die moet zelf zorgen dat je de hele tijd aan de bak kan zijn. Ja. Zoveel mogelijk. En dat je je werk zelf organiseert en plant en verdeelt. Ja. En ik vind het heerlijk dat ik die zorg niet heb. Ja, precies. En ik denk kostenbaten, hebben het wel eens ooit, is dat wel eens ter sprake geweest van wat een medewerker in loondienst kost. Een uurtarief, maar ook het pand en de verzekering en de risico's. Is, ik denk, als ik ga kijken naar hoe effectief en dedicated een VA werkt. Hè, dus echte uren telt die ze werken, want ze klokken de uren. Als ze leertijd hebben, dan tellen ze dat er af. Dat een VA misschien nog wel goedkoper is dan iemand in loondienst. Zeker als je weten. Optelt. Zeker weten. En dat is ook, kijk, ik heb drie VA's. En die hebben alle drie hun eigen expertise. Ja. En binnen die expertise worden ze goed en werken ze efficiënt. Mm-hmm. Maar als dat in één medewerker moet vatten, mm-hmm. wat ook theoretisch zou kunnen, mm-hmm. dan moet ik van die ene medewerker meerdere expertises vragen. En de mate waarin je er dan specialist in wordt, is ook maar de vraag. Juist. Ja. Dus dat is juist ook het fijne van als je met meerdere VA's werkt, is dat je allemaal met allemaal specialisten kan werken voor een bepaald deel van jouw werk. Ja. Ja. En daar wordt iedereen beter van. Ja, zeker. Ja, wij krijgen ook wel eens ooit aanvragen van de ondernemers die VA's zoeken. En dan krijgen we zo'n formulier binnen die ze dan invullen. En die zetten wij dan uit naar ons klantenbestand. En dan soms zie ik ook dat ondernemers dan echt alles in één persoon zoeken. Nou, en dan denk ik ook wel eens, nou, volgens mij heb je hier minimaal drie mensen voor nodig. En vaak zie je ook wel dat ze dan die persoon gewoon niet vinden.
Ja. Want niemand herkent zich dan in al die dingen. Dus dat is mooi dat je dat nog even aanhaalt, ja. Ja, nou daarom, ik zeg ook heel vaak in jouw trainingen, als je de keuze maakt voor je expertise en voor je klant. Nou, als je hem niet maakt, dan zitten hier heel veel concurrenten. Maak je hem wel, dan zitten er heel veel samenwerkingspartners. En dat maakt echt ook een groot verschil. Ja. En daarnaast is het ook zo, de klant kiest pas voor jou als jij voor de klant kiest. Dus het is belangrijk dat jij als VA echt die keuze hebt gemaakt. En dat is ook voor mij de grootste stap geweest van een ondernemende professional naar professional ondernemer. Mm-hmm. In die stap ben ik zelf gaan kiezen. Ik kies voor onderwijs en ik kies voor de leiders in het onderwijs. En ik kies voor een bepaald type probleem wat ik aanpak met een bepaalde aanpak. Eigenlijk heel gericht. Ja. En dat maakt maakt echt een wereld van verschil. Ja, zeker. Ja. Ik heb onlangs nog verwezen naar jou toen ik een gesprek had gehad met een van de mentoren van onze kinderen. Ik zeg, dit is misschien nog interessant voor je. Ja, zo zie je hè, hoe belangrijk dat is in het ondernemerschap. Niet alleen voor jou, voor mij, maar ook voor de VA's. Ja, je gaat kiezen en je wordt gekozen. Ja, ja zeker. Hey, Aart, zeker. En wil jij de vrouwen die dit luisteren of bekijken, als je ze nog één ding mee mag geven waarvan je vindt dat voor hun heel waardevol is om een doorbraak te krijgen in hun leven, om te gaan kiezen voor wat ze echt gelukkig gaat maken, wat zou je ze dan nog mee willen geven? Nou, wat ik ze dan vooral nog mee wil geven is iets wat ik heel wijs vond van John Cleese. Die dat een keer bij Umberto Tan was die te gast en vertelde dat. Hij zegt, vergeet niet hoe belangrijk de factor geluk ook is. Je moet gewoon geluk hebben vaak in dingen. En dat betekent niet dat dingen in jouw leven een gok zijn, een gok horen te zijn. Maar dat betekent dat je vooral moet doorzetten. Ga gewoon door, blijf doorzetten. Want dan ga je op een bepaald moment dat geluk krijgen en vinden. Dus het is niet zomaar bij de pakken neerzitten, maar blijf doorgaan. En daarbij is het ook belangrijk om te bedenken dat, ook al zei ik, eigenlijk is ondernemen heel confronterend. Succes en falen heeft eigenlijk van alles te maken met wat jij doet. Is het snappen daarvan nog niet zo 1, 2, 3... Het makkelijkste. Maar wat vooral belangrijk is om te denken dat wat anderen zeggen en doen, dat niks zegt over jou. Dus dat er is geen directe relatie tussen wat jij doet, jouw acties en het effect van je handelen. Die relatie is er alleen indirect. Dus dat betekent dat je daar ook niet je eigen waarde aan op moet hangen. Als de dingen mislukken, moet je daar niet je eigen waarde aan ophangen. Wat belangrijk is dat je iedere situatie, ieder effect weer ziet als een nieuwe situatie. En dat jij je vervolgens vooral focust op hoe reageer ik daar nou weer op. Wat ga ik nu doen? En als je succes merkt dat iets werkt, dan is dat iets wat je vaker kan doen. En dan is dat vooral. En als iets niet werkt, dan betekent dat je iets anders, beter iets anders kan doen. Tenzij het iets is van je zegt, daar geloof ik gewoon heilig in. Dat weet ik gewoon zeker dat gaat werken. Dan is dat doorzetten weer belangrijk. Want ergens ga je dan het momentum pakken waarop het wel gaat werken. Ja. Dus daarom twee redenen om altijd maar te blijven doorgaan. Iedere situatie is weer een nieuwe kans. Mm-hmm. En blijf doorzetten. Want de kans dat je die kans dan daadwerkelijk omzet in succes, die komt een keer. Ja, ja, ik zeg altijd, als iets niet werkt in je leven, is het als een soort van, het universum zegt, deur gaat dicht. Dit is niet jouw weg. Je hebt een andere weg te bewandelen. Dus dat die deur dicht gaat, is mooi. Want daar zitten lessen in, zodat jij je weg op een andere manier gaat bewandelen. En uiteindelijk kom je daar. Maar wat we dan niet willen, is we willen die dichte deuren niet. Want dat is misschien afwijzing of falen, et cetera. Maar wat ik heel erg heb geleerd in het ondernemerschap en in mijn persoonlijke ontwikkeling is, omarm die deur. Wauw, wat fijn dat jij dicht gaat. Want dat maakt dat ik ergens anders nu heen ga. En ja, als je teruggaat in je leven en je gaat kijken naar de moeilijke momenten, wat voor kracht is daaruit ontstaan? Wat voor bloei, hè? Als we gaan kijken naar de cyclus. Alles in het leven is een cyclus. Van geboren worden, groeien, doodgaan en weer geboren worden. Dus je wordt er altijd beter van.
En dat is die harde stem in ons hoofd die vaak zegt, je mag niet falen, je mag geen fouten maken. Dadelijk is het niks, je wordt er altijd beter van. Ja, ja, ja. Ja. Nou, wat dat betreft kan je beter denken dat falen is slechts een tussenstap naar succes. Het is gewoon een tijdelijk moment, een tijdelijke situatie, tijdelijk station. Ja. En het is vooral, zodra je het gevoel hebt dat er een kans ligt die je wil pakken, pak hem gewoon. Ja. Dat is gewoon wel belangrijk. Je kan beter het gevoel hebben van, ik hou er niet van om het gevoel te hebben, had ik het nou maar toch gedaan. Ja. En daarom, zodra ik dat gevoel heb, dan doe ik het gewoon, dan stap ik gewoon in. Ja, ja. Precies. Ja, maar dat je dan ook aan het einde van je leven terugkijkt. Ja. En denkt, ik heb het gewoon gedaan. Ja, precies. In plaats van, ik heb het niet gedaan. Ja. En ik las onlangs ook een mooie uitspraak. Proberen lukt altijd. Ja, die is ook heel mooi. Ja, prachtig. Dus dat is ook een fijne. En hier heb ik nu ook op een letterbord neergezet. Die heb ik een beetje vertaald, omdat ik... omdat ik hem altijd graag een soort van positief formulier, althans zonder het woordje niet. Maar daar staat, pas als het mag mislukken, kan er iets nieuws ontstaan. Ja. Ja. Mooi. Hey, echt super bedankt voor dit inspirerende gesprek. Als luisteraars of kijkers nog meer van jou willen weten, want misschien kennen ze nog wel een school... Of een leerkracht of een schooldirecteur. En denk, waar kunnen ze jouw bedrijf dan vinden? Ja, dat is op www.drivesatschool.nl. Dus dat is helemaal uitgegeven. drivesatschool.nl. Mooi. En op social media nog? Ja, ik ben te vinden op LinkedIn vooral. Dat is denk ik het handigste. Ja. En je kan gewoon googelen, Aart Brezet. Er is namelijk maar één Aart Brezet in de hele wereld. Ja. En dan vind je van alles. Dus dan kom je ook e-books, blogs en weet ik wat tegen, filmpjes tegen. Dus Nou, dat jouw missie maar nog groter de wereld in mag. En dat samen met jouw prachtige team van VA's verder mag uitbouwen. Heel erg bedankt en ook heel veel succes. En dankjewel. Plezier gewenst met de verdere... groei van jullie bedrijf. Ja, dankjewel en graag gedaan.